Hey doe, het is de tijd voor check. Mooi dat de best. Ja, wij maken je op voor de vakantie. Nog een paar dagen en dan kun je lekker op wintersport. Of gewoon toezitten. In alle gevallen kun je lekker bijkomen van alle drukte. Als je nog wat leuks doet met die vakantie, maak je er even een mooie foto van en stuur het op naar checktv.hijfs.nl. Maar komende weekend mag je gewoon nog even naar Squalata. Straks een reportage over een drietalige school waar je kan leren Dutch, Frisian en Engels. Handig voor als straks op vakantie gaat. Aron de menu wie het Valentijnsdag en wij hebben uitzocht wat je hem doet aan mijn Valentijn. Aliet is ik even voor u op paard en wij hebben een gast. Een heel bijzondere gast en hij is nu onderwijs naar de studio. Even zien. Nou, dat kan net lang met worden voor dat hier is. Dus wij maken maar gauw verder, maar het nice van. Feest op een Westermarskwallen op een jouwer. Want juf Tjitske kwam weerom. Hiondal uit Australië. Ik ben meer dan een dag onderwijs geweest. En ja, dan kom je hier en dan wil je ze ontvangen. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Super. Juf Tjitske is een ijshockeyster. En ze is zo goed dat ze met het Nederlands vrouwenteam nooit wel mocht onder wereldkampioenskippen in Australië. En je merkt het al, juf Tjitske is met haar team wereldkampioen geworden. De finale in Australië weer heel spannend. Die heel spannend, echt. En toen wonnen we en toen gingen we dak eruit. Dat was echt super. De band in Grauw had er lang op wachtzimatten, maar sneu werd dan eindelijk Safir en kwam haar een eigen Sint in het dorp wonen. Sint-Pieter. Nevens oude verhalen vergeet Sinterklaas hier lang lien een keer de pakjes naar Grauw te brengen. Sint-Pieter moest doen waarom naar Nederland, maar de pakjes voor de Grauwsterbaan. Zo'n die tijd is het in Grauw op 21 februari pakjesjong. Deze band van het Holdersnest op een Harkema had de Frieske onderwijsprijs won. De band had zelfs lietse bedrukers opzetten, zoals begelijk zijn borkerijwinkel. Door dit project, Kids & Company, leren de band wat er alle keer bij komt te zien als een eigen bedrijf begint. Het Fries Natuurmuseum maakt het Vliegen Wieken wel heel spannend. De dino-tentoonstelling is best al eng, maar Vliegen Wieken weer het nog spannender. Het museum weer jongens hiepen en de dino's waren in het licht zetten. Door die lichteffecten en het lood erbij liep je de dino's heel echt. De 6-jarige dino-kenner Brian Gilde vond het prachtig. Je kan de werk gewoon open doen. Gewoon naar beneden, dan gaat hij weer terug. En dan gaat hij weer open en dan gaat hij weer terug. Volgens mij is dat de ruigtand T-Rex. Dus even zien, als Aliet er een beetje bijkomen is van haar ziekenhuisopname. Ha, Aliet, bist u boeten? Hallo Do. Ja, ik dacht het kind nog even. Wordt het meer waar dan? Nee, ik bedoel, je kind het nog even. Want je komt aan dieken en fabrieken. Dit is Ritsum Asiel. Maar het wordt je aast heel oors, toch? Ja, zeker. Want wat verhoort er al hier? Nou, hier achter ons, Ja. daar komt dus de nieuwe snelweg om Leeuwarden heen. De haak om Leeuwarden. Die komt daar vanaf Marsum, wat je daar ziet. Dat is komt weg, hè? die- Ja, daar komt hij met een bocht zo omheen. En als je dan deze kant op kijkt, Ja. daar gaat hij dan aan de zuidkant, aan deze kant dus langs. Zij rint echt met een boog, zo helemaal Zo, je terug het helemaal- loonskip. Ja, Pof, daarheen. helemaal daarheen. En wat betekent dat voor de beesten die je leven? Ja, dit is een broedgebied. Ja. De skriers en de liep en de tjerk, die broeden hier allemaal.
En dat, die zullen verdwijnen. Jeetje. En wat betekent het voor de mensen dit hier waaien? Ja, de mensen die hier wonen, die hebben dus behoorlijk last van die haak. Want die zitten dus heel dichtbij. Er liggen hier 10 woonarken. Ja, haksjongen, daar, ja. Ja, nou, en de woonarken die dichtst bij de haak liggen, die hebben een behoorlijke geluidsbelasting. Ja, dat is heel wel. Ja, dus dat is voor die mensen toch wel heel vervelend hoor, dat dat hier komt. Het is zo gek, want het is zo'n oud plakje en zo'n oud gebied. En dan wordt dat besluiten, er komt een nieuwe wei. En het is natuurlijk belangrijk, maar het verhoort al die erg. Ja, het wordt gewoon heel anders hier in het dorp voor die mensen. Ja. En dat is niet het enige wat hier komt, toch? Er komt nog iets meer als een sneldik. Ja, nou en of. En wat de plannen zijn, hier op dit mooie stukje weiland, een asfaltfabriek, een mestvergister, hele grote. Eigenlijk is het zware industrie. En kantoren. Er komt hier gewoon, fabrieken te staan. Ja, fabrieken, ja. Ja, daar komt het eigenlijk op neer, ja. Wat een verhoringen. En wanneer ben die? Ja, nou eigenlijk hoop ik dat ze nooit komen. Maar de gemeenteraad heeft nou besloten om dat te gaan doen. Maar ze moeten nog wel een aantal dingen onderzoeken of het wel allemaal kan. Oké. Zo ziet het er ongeveer Maar die uit. sneldik, daar moeten ze toch... Die sneldik, die komt, daar gaan ze eind dit jaar al mee beginnen. Ja, dat is helemaal definitief. En die asfaltfabriek, nou, dat wachten we even af hoe dat gaat komen. En waar weet dat dat misschien nog niet trokjet is? Nou ja, dat zou nog om een paar dingen kunnen dat het niet helemaal lukt vanwege dat ze niet alles voor elkaar krijgen wat ze willen. Nou, er verhoort een hele hoopje, dat is wel duidelijk. Ja. De Jeste Reinoud. Samarinien kan er een heel soort ding verrooien en dat is echt belangrijk vanzelfs. Maar het gaat wel ten koste van het in en oor. Zoals bijvoorbeeld het dwarpke Rinsemesiel. Ja, Sanlies Dwarpke rekken straks heel nog voort in de drukte. Azen worden die mensen nog Ritsem asielziekers. Hallo, ik ben Serhat Koç. Ik ga een beetje hoog houden en een beetje koppen en een beetje met de knie een paar trucjes laten zien. Hey jongens en meisjes, ik heb een tip voor jullie. Blijf elke dag oefenen en dan komt het vanzelf. Nou, na je week ga je mooi even de hele week de tijd, want je hebt vakantie om te oefenen op deze truc. Ik kan nog even een beroep voor je. Even zien. Ja. Ga je hem wel eens jet van Jannieland of Onnoland? Nee? Nou, het bestaat echt, maar dan in de fantasiewereld van Fleur Raukens. Zij zit op de Bennenbergen in het Jereveen en ze had deze loonkaart betocht voor haar familie. En ze had er een prijs mee gewonnen. Een hele dikke bosatlas. De wedstrijd is betocht door de uitjouwers van de bosatlas, Noordhof. En uit een paar duizend loonkaarten is zij een van de 3 winners. Fleur, gefeliciteerd. Ik doe niet zo heel veel met Valentijn. Ik heb zelf ook geen vriendje, alleen ik vind het wel een hele leuke dag. Want het is de dag van de liefde. Ik vind het wel een hele leuke dag. En ik vind het ook wel goed dat mensen dan wat aan de liefde doen. Ik heb een vriendinnetje in groep Zaan en we bidden heel vaak bij elkaar. En we sturen elkaar een Valentijnkaart en dan krijg ik wel een reactie waarom. Wij gaan meestal uit eten met het gezin en met de familie. En die hebben ook, mijn neef heeft ook een nieuwe vriendin. En nou, meestal gaan alle, alle koppels gaan samen uit eten en ergens naartoe. En jij bent geen koppel? Nee. Nog niet? Nee, nog niet. Bij mij gebeurt er nooit echt zo volle, dus nou ja, soms weet ik net iets dat het Valentijnsdag is. Ik koop altijd cadeautjes voor mijn vriendin. Vriendin? Ja, vriendin. En hoe lang is het al met die verkering? Ja, eigenlijk lang van de kleuterklas. Een triatalige squallen. Dat is de bel. Ha, kom er maar in, hè.
We hadden een minister in de studio, een echte minister. Meneer Donner, hallo, wat fijn dat u er bent. Zet uw fiets hier. Goedemiddag. Ja, fijn dat u er bent, zeg. Heel fijn. U mag hier gaan staan. Ja. Dan. Hebt u een goede reis gehad? Uitstekende reis. Ja. Alleen regenachtig. Ja, dat is wel een beetje jammer. En koud. En koud natuurlijk. Maar het schijnt wel dat u de sportiefste minister bent van de hele regering. Dat weet ik niet, want er zijn een heleboel mensen die sport doen. Maar ik fiets gewoon als het even kan. Oké. Want dat is vaak ook het snelst in de stad. Ja. En hebt u nooit overwogen om een keer met de auto te gaan? Ik ga ook vaak met de auto. Maar nee, in de stad is fietsen altijd sneller. Hartstikke fijn. Goed, wij hebben een filmpje van u dat u heel hard aan het werk bent in het regeringsgebouw. En daar wil ik even samen met u naar gaan kijken. Ik denk dat de minister iemand is die een politieke partij, of een basis van een politieke partij. Geen idee. Nou, volgens mij is een minister iemand die de koningin helpt met het besturen van het land. Een minister is een van de belangrijkste mensen in het land. Hij bedenkt nieuwe plannen voor het land. Om die plannen uitvoeren te kunnen, maken de regels en wetten dat elke moet houden moet. Een minister is dus eens een beetje de baas in het land. Hij zorgt een beetje voor het land en wat voor problemen op te lossen. Om minister te worden moest hij eerst aansluiten bij een politieke partij. Een politieke partij is eens een vereniging van mensen die nadenken over hoe het land en de wereld de nevens haar uitzien moeten. Wat moest op squallen leren, hoeveel dieken moeten er online worden, wat moet natuurgebied worden, dat soorten van vragen. De beste mensen van de politieke partijen stellen haar beschikbaar voor de Tweede Kamer. De Tweede Kamer, we nemen dat ook wel het parlement, is het plak dat de belangrijkste besluiten genomen worden. In de Tweede Kamer zitten 150 mensen. Eén keer in de 4 jaar mogen alle Nederlanders boven de 18 jaar stemmen voor de Tweede Kamer. Ze stemmen dan op een kandidaat van een politieke partij. De 150 plakken van de Tweede Kamer worden dan verdeeld over de politieke partijen, nevens het aantal stemmen dat elke partij kregen had. Had Buggelix een tweede pad van alle mensen op een partij stemt, dan krijgt die partij ook een tweede pad van 150, dat binnen 50 mensen in de Tweede Kamer. Een minister is iemand die in de Tweede Kamer zit. En die regeert een beetje het land en zo. En die spreekt met de koningin of zo plannen af. En die moet een beetje het land besturen en zo. Nou kan de Tweede Kamer aan de gang. Maar met 150 man valt het net ta om plannen en wetten te maken. Daarom wezen ze een paar mensen aan die dat werk wel moeten. Dit zijn de ministers. Mainwaar vorm je de ministers de regering. We nemen dat ik wel het kabinet. De ministers komen altijd van partijen die het maalkoor meer dan de helft van de Tweede Kamer vormen. Nou kunnen de ministers aan de slag met nieuwe wetten. Die wetten moeten dan weer goedgekeurd worden door de Tweede Kamer. Maar omdat de minister de steun had van de meerderheid van de politieke partijen, slag het dat meestal wel. De regering die het nou aan het werk is, had de steun van de VVD, het CDA en de PVV. De baas van de ministerploeg, de minister-president of premier, is Mark Rutte. Dan zijn er nog een stuk 10 ministers. Voor minister Donner is het al de 3e keer dat er dit werk in de regering docht. Meneer Donner, nu hebben wij op het filmpje kunnen zien dat u minister bent van Binnenlandse Zaken. Betekent het dan ook dat u de baas bent over alles in Nederland? Nee, dat betekent het niet. De koningin is de baas. Maar bovendien, als minister heb je het gevoel dat je 16 miljoen bazen hebt die je rondcommanderen. Maar ik moet inderdaad wel over een heleboel dingen de beslissingen nemen. Dus u hebt wel een beetje zeggenschap, zeg maar? Dat wel een beetje. Gelukkig. Wel een beetje. En wat kunt u doen voor de Friezen, in Friesland natuurlijk, en voor de Friese taal? Nou, voor de Friese taal ben ik bezig om te kijken van hoe kunnen we nou zorgen dat op scholen, maar ook buitenscholen, bij het gemeentehuis, meer mensen Fries kunnen gebruiken. Okay. Dat kinderen ook makkelijker Fries kunnen leren. Dat klinkt goed. Want het zou zonde zijn als we het Fries kwijtraken omdat niemand meer praat. En hoe kunt u dat dan doen? Nou, ik kan niet een wet maken en zeggen en nou moet iedereen Fries praten. Maar ik kan wel
zorgen dat als mensen op het stadhuis komen, of als ze bij de rechter komen, of als ze ergens komen, dat ze dan Fries kunnen praten. Dat kinderen op school ook Fries leren. Dat misschien het rekenen in het Fries gegeven kan worden of zoiets. Kortom, dat we zorgen dat het Fries gebruikt wordt, dat mensen het kunnen gebruiken en dat we het niet verliezen. Dat is goed nieuws. Nou, wij hebben ook een aantal scholen in Friesland die ook al drietalig lesgeven. Daar hebben we een filmpje van gemaakt en ook daar wil ik even met u naar gaan kijken. Goede breng, groene cheese. Boterham en groene kaas. Bread en green cheese. Goede breng, green cheese. Cheese. Op deze squalle, de Tjelke in Holwert, krijgen ben in 3 talen les. De eerste 4 jaar leren de band Friesk en Nederlands. Vanaf groep 5 komt er het Engels bij. There once was a man named Michael Finnegan. Dan is de taal die het sprutsen wordt afhankelijk van de master of juf die het les houdt. You have to make the answer in the text with a color. Zo leren de band dus 3 talen op de basisscholen. Is dat net te moeilijk? Het ene been is natuurlijk taalgevoeliger dan het oor. Dus wat de een zo oppikt, dan moet de oor echt meer moeite verdwaan. En die moet echt meer moeite doen om ermee naar boeten te komen. Hè? Om iets in het Engels te zeggen. Of hebben we haar verschillende, nou toch boeteloze ben in de klas, die dan op een gegeven moment ik in het Fries praten moeten. En nou, dan haast eerst wel een drompel, maar op een gegeven moment dan denk je, hé, de gitter. Of met lezen. En ik had net echt de indruk dat het voor Ben moeilijk is. Nee. Net te moeilijk dus. Maar 3 talen leren kost het dat ek net 3 keer zo volle tijd. De squalle jouwt bepaalde vakken zoals biologie in het Friesk. Dan leerst dus en biologie en Friesk. Zo kost het de squalle net volle meer tijd als een ientalige squalle. Goede breng, groene cheese. Boterham en groene kaas. Bread en green cheese. Goede breng, green cheese. Cheese. Minister Donner, als u nou op zo'n school had gezeten, had u dan nu ook vloeiend Fries gesproken? Nou, ik denk het wel. Ik zat op een school waar je het in het Frans moest doen, in Luxemburg. Dus daar leerde ik Luxemburgs en het in het Frans. Is Luxemburg anders dan Frans? Of is het Luxemburg is als een ganz bijzondere spraak. Nou, daar versta ik dus niks van. Maar ik vind het wel een mooie taal. En dat is en op die manier, en hoe meer talen je leert leren, des te makkelijker leer je weer nieuwe talen. En daardoor kun je alleen maar makkelijker ook zien wat de pracht van een taal is. En vindt u nou ook belangrijk dat in de toekomst ook nog steeds Fries wordt gesproken? Of denkt u dat het hoofdzakelijk Nederlands en Engels gaat worden in Nederland? Nee, ik denk dat het van belang is, ook vooral hier in Friesland, dat er Fries gesproken wordt. Het is een onderdeel van wat je bent, van wie je ouders waren, wat je doorgeeft aan kinderen. En bovendien denk ik dat hoe meer talen je spreekt, des te makkelijker leer je nieuwe talen, maar bovendien des te makkelijker leer je denken in alle verschillende talen. Ja, nou, prachtig. We hebben ook een reportage gemaakt van kinderen in Nieuw-Zeeland. Daar spreken zij vloeiend Engels, daar spreken ze ook vloeiend Nederlands, maar daar spreken ze ook vloeiend Fries. Kijk. Where's my one? Oh, there. Oh no, mine's turned around. En dit is Ian van de Baan, de 10-jarige Berber. Haar huid en men binnen 12 jaar verlien verhuizen naar Nieuw-Zeeland. En ik kom van Tiaumuto. En die huid en men komt uit Friesland? Ja, mijn naam komt van Wezen en hij komt van Leus. Haar huid en men binnen dus van Friesland helemaal naar de andere kant van de vrouw te verhuizen. Want Nieuw-Zeeland luidt in het verhaaldeel Oceanië, ik wil Australië niet. Malkoor ween er nou haast alle 1000 Friezen in Nieuw-Zeeland. Daarom is er alle jaren een groot Friezenfeest. Friezen die ter ween komen dan bij elkaar om Malkoor te praten. En de band? Die doen spultjes, liek als Berber. Je wordt bij zo'n het klompje zielen. Dat is een oeroude traditie. Ik heb laatst hier naar Nederland West. En er zijn niks heuvels of zo.
al is Berbers zelfs net in Friesland binnen, toch vindt haar huid mem het wel belangrijk om Fries in haar te praten. Ja, wij praten thuis altijd nog Fries. Maar er ben die praten wel steeds meer Engels waarom eigenlijk. Maar ja, we willen altijd de Friese taal erin horen. Dus je bloot toch eigenlijk je wel Fries. See you later, Unshin. Bye guys, Unshin. See you later, Unshin. Check, show en ontdek! Nou meneer Donner, weet u wat? Ik geef u dit prachtige Friese boekje mee. Daar kunt u thuis rustig eens even in lezen. En eigenlijk moet u er ook een beetje uit studeren. Want ik ga u dan over enkele maanden gaan we u nog een keer terugvragen naar Check. En dan ga ik u persoonlijk overhoren. Hartelijk bedankt. Leer ik ook Fries. Ja, oké. Dit weer het weer voor deze week. Ik check je na de vakantie weer. Dus tot dan. Houdo. Ik pak nog even een sticker, want dat is ook wel belangrijk natuurlijk. Die kunnen we hier nog even opplakken. Dat is ook wel een goed idee. Als ik nou hier even opplak, zo, dan hebt u een mooie check. Dus als u dan straks in Den Haag fietst, dan hebt u een mooie check op de fiets. Uitstekend. Nou, prima toch? Bedankt. Oké. Oh, the good old hockey game is the best game you can name. And the best game you can name is the good old hockey game. Oh, the good old hockey game is the best game you can name. And the best game you can name is the good